steeds aan Voor Niks de Kliks. Al deze weken komen de video's online met de drie finalisten, Hanweeg, Senna en Govert. En na alle video's, 6 video's, 3 op mijn kanaal, 3 op hun kanaal, kies ik de winnaar en die is de winnaar van Voor Niks naar Kliks, de enige show waarin ik op zoek ga naar het YouTube talent van 2017. Het is tijd voor de video, mensen, genieten van, dikke kus en doei. Wow, mensen, het is ongelofelijk, niet normaal zeg. Het is nog steeds tijd voor Niks naar Kliks, de enige talentshow op YouTube waar ik Kelvin op zoek ga naar de eindbaas of bazin van YouTube van 2017. We zijn begonnen met 7 mensen, oké? Okay? We hebben 7 mensen aan bod gehad, die hebben jullie helemaal afgemaakt. Van oké, okay, ik vind die leuk, ik vind die niet leuk. Daaruit is de top 3 ontstaan. De eerste finalist was Senna en de tweede finalist is de enige echte... Govert, kom hier, hey. Vriend van me, alles goed? Ja, zeker wel. Ja, zeker. Ja, hoe voel je nou om te behoren tot de laatste 3? Heel goed, ja. Ben ik een stuk arroganter nu, heb ik gemerkt. Ja, veel erg. Maar hij kwam hier binnen, ook met een limo, hè. Limo, hij kwam gewoon, yo, what up, Kelvin? Bro, hij had zijn hele gang meegenomen, allemaal, zijn gouden ketting afgedaan. Alles, ja. Wil je nog iets tegen de kijkers zeggen? Ze hebben natuurlijk een tijdje niet gezien. Hallo weer, maar en vooral dankjewel. Ik vind het leuk dat jullie, ja, toch? Dat er een aantal keer Govert tussen stond. Ja, zeker meer dan een aantal keer, joh. Het was gewoon veel, ik stond echt vaak tussen. Ja, nou, lekker bezig. Weet je wat we vandaag gaan doen? Ik weet in ieder geval dat er gekke dingen gaan gebeuren, challenges. Maar specifiek weet ik het nog niet, dus ik ben heel benieuwd. Ik had bedacht van, oké, okay, hoe kun je nou testen of iemand de beste YouTuber ooit is? Dat doe je door hem gewoon te verrassen. Maar niet zomaar, maar gewoon overkill. Ja. Dus normaal gesproken doen YouTubers dan zeg maar een challenge. Yes! Ik dacht, oké, okay, we doen er gewoon 3. Bam. In 1 video. Weet je, kan je het aan? We hebben alle macht, hè, want wij willen gewoon allemaal winnen. Dus we doen gewoon alles ervoor. Dus jij kan gewoon ons helemaal opfokken. Ik kan echt rare dingen toch wel doen. Nee, ik heb wel een beetje rekening met jullie gehouden. Ah, oké. Okay. De regels zijn als volgt. Er komt straks een challenge. Die moet je eigenlijk uitvoeren. Hoeft niet per se. Als je het niet doet, dan is er geen tegenprestatie of zo, dus is er niks. Het enige wat er dan is, is dan weten de kijkers voor altijd dat je gewoon een pushy bent. Yeah. Maar ja, jij bent Govert, jij zegt dat je altijd alles in het leven 1 keer hebt. Ja, dat is wel een probleem. Vorige keer was ik wel een beetje stoer in de video. Van ik doe alles, alle avonturen en dan nu... Je hebt alles ooit gedaan. Ik heb mezelf eigenlijk gewoon genaaid. Govert, ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Wat een spanning, wat een sensatie. De teller loopt, we zijn aan het gaan. En het wordt de enige echte Bean Boozle Challenge. Nee! Yeah! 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 Mensen die deze challenge niet kennen, je hebt dus allerlei verschillende beans, zeg maar. Het is allemaal boontjes. En dat zijn eigenlijk gewoon snoepjes. Alleen elk snoepje heeft zeg maar 2 varianten. Kijk, als je deze bijvoorbeeld in je mond doet, dan kan het of berry blue zijn. Klinkt lekker. Klinkt lekker. Of tandpasta. Ja, dat vind ik ook lekker. We moeten even een andere pakken. Ja, precies. Deze bijvoorbeeld. Deze kan of versik zijn. Dat is gewoon lekker. Of kots. Dat is minder. Snap je? Dus dat is dan het ding. En je moet hier aan draaien. En dan, dan weet je welke je moet pakken. Als je een lekkere hebt, krijg je een punt. Als je niet lekker hebt, krijg je geen punt. Helemaal goed. Wil je als eerst? Ik wil als eerst. Ja. Ja, dat is een paarse. Oh nee, maar je hebt die hele gekke shit. Ik ga hem er even bij pakken voor je. Of Tutti Frutti. Of Stinky Socks. Oftewel, Pinkvoeten! Oké, okay, daar gaan we. Oké. Okay. Is die lekker? Nee, nee. Oh, dat is echt... Ja, maar het is nog wel te doen, maar het trekt gewoon je hele... Ja, je hele hoofd. Ah, gewoon mijn wangen. Ah, een grote stinkende sok, man. Mag ik hem uitvoeren? Ja. Gewoon, Is niet goed, hè? Echt dan ik dacht. Nee, Govert die heeft eentje gepakt, maar dat was een vieze, dus je krijgt geen punt. Dus ik word dubbel gestraft. Je wordt dubbel gestraft. Dubbel. Een oranje. Wat is dit? Of je hebt kots, of je hebt pie. Ja. Okay. Of persik of kots. Oké, okay, ik wil het niet! Ja, je moet even gaan... Ah, nee, ik weet het niet. Ja, dat had ik net ook in het begin. Dan opeens, toen opeens kwam het echt, ging het echt zo helemaal mijn gezicht in. Nee, dit is peach, dit is persik. Hij is gewoon wel lekker. Denk ik. Of het was kots, maar... Nee, ik denk het niet. Kots, ik denk het niet. Ik heb een punt! Hey! Hij is wit met gele vlekken. Dat is deze. Wat is dit? Of popcorn. Okay, boterde popcorn. Okay. Boterde popcorn. Ja, is het boterde popcorn. Boterde popcorn. Of rot ei. Nou, gaan we. Wat was die vieze ook weer? Rot ei. Ik denk dat dat het is. Als je hem doorslik hebt, heb je een pil. Ja, wel? Gaan we dat doen? Ja, okay, let's go. Nee, het is wel popcorn. Ik weet het niet. Nou hè, als je hem al doorslik hebt, heb je een puntje. Ik weet het oprecht niet. De nasmaak was echt die zoete popcorn. Nee, maar die rotte ei is echt heftig, hè? Dus ik denk dat dit dan die popcorn was. Lekker man, je hebt een puntje. Ik ga gewoon snel doen. Dit is een groene. Dit is een groene. Ja, dit is gewoon echt die felgroene. Deze. Wat is het? Wat is het? Lees het. Het is slijm of long clipping. Ja, geen idee. Als het kut is, dan heb je in ieder geval slijm in je mond. Nee, ik vind het wel lekker. Dan heb je long clipping. Ja. Long clipping! Wat is long clipping, bro? Wat is het? Ja, weet ik veel. Oh. Zullen we het opzoeken? Long clippings. Oh, het is gewoon gemaaid gras. Wat? Net alsof dat lekker is, gemaaid gras. Dus of gemaaid gras, of je eet slijm. Het staat nu 2-1. Oh, dat is een goeie man. Ja, hè? Hij moet de bruine doen. Dat is of chocoladepudding. Ja? Of blik hondenvoer. Okay. Go! Maar sommige mensen eten dat ook gewoon, hè? Hondenvoer. Misschien jij nu ook wel. Ik denk het wel. Ja, hondenvoer. Ja? Ja, duidelijk. Oh. Je bent wel een kerel. Maar je gaat wel gewoon, nou, het is niet lekker, nee. Wil ik het liefst gewoon alles uitspiegelen. Hebben we niet alles gewoon al gedaan? Nee, die witte nog. Deze heb ik nu. Die witte, die wou ik. Ja, oké, okay, top. Oké, okay, die witte. Wat is okay, dit? Baby wipes. Oké, okay, baby doekjes. Ja, die smeren. Of je hebt kokosnoot. Oké, kokosnoot. Ja? Maar? Ja, kokosnoot. Nou? Weet je zeker? Ga je het echt niet uitspiegelen?
nog even van. Nee. Dat betekent dat jij gewonnen hebt. Ik moet nog doorzetten. Fucking gewonnen. Challenge nummer 1 is van mij, oké? Okay? Hij is van mij! Daaah! We gaan door met de volgende challenge. Wat? Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Hij is spannend, hij is niet normaal. Het is de enige echte Try Not To Laugh Challenge. Die is gewoon oké. Okay. Ja, toch? Een pauze zeg maar tussen de twee extreme... Ja, precies. Even bijkomen. Ja, precies. Maar ik heb er wel eens gekeken naar van die YouTubers die dat doen en ik moet eerlijk gezegd nooit lachen. Ik ook niet. Ik vind het allemaal kut humor. Daarom wordt dit leuk. Ik kan mijn lach echt fucking goed inhouden. Ja, ik denk dat ik niet eens hoef. Nou, ik ga hem gewoon aanzetten. Het wel water in onze mond doen. Ik klik hem straks aan. We hebben allebei water in ons mond. En dan, als een van ons lacht, heeft hij verloren. Oké. Okay. Okay. Come out! Ah, holy shit! Le valió madre. Kut. Lieve mensen thuis, we hebben er heel eventjes een beetje doorheen geknipt. Maar we hebben daadwerkelijk 3 minuten van deze video bekeken. Gewoon geen enkel moment. Ik zat echt erboven te denken, moet ik nu gewoon gaan doen alsof ik lach om dit nog leuk te maken? Ja, ja, ja. Nee, ik vond het helemaal niet grappig. Het is gewoon niet grappig. Maar dat betekent wel dat we allebei een punt hebben. Ja. Maar dat betekent ook dat het 2-1 staat. Dus laten we zeggen dat de volgende challenge is gewoon 2 punten waard. Klaar. Oh. Oké, okay, we gaan door. De laatste challenge van vandaag is heel erg speciaal. Ik vind hem wel erg leuk. Oké. Okay. Het is wel iets wat je denk ik nog nooit hebt gedaan. Namelijk, okay, top. We gaan de Shocking Jenga Challenge doen. Shocking Jenga! Is dat met z'n ding op jou? Ja, dat is het. Echt? Ja. Ik heb het, man. Let's go. Fucking ziek. De bedoeling is dus dat we Jenga gaan spelen met dit. Jij mag het toren wel opzetten. Dan zet ik deze dingetjes op. En ik weet hoe dit moet. 3 days later. Het is er. Het moment is er. We gaan Shocking Jenga doen. Nou, je kunt ongetwijfeld al raden hoe het is werking gaat. Om te butten moeten we een blokje eruit halen zoals dit. Bijvoorbeeld. Moet je er één uithalen en de ander mag dus dan schokken geven. Ja. Oké. Okay, jij krijgt mijn afstandsbediening. We zetten hem even op 35. Oké, nou, het voelt dus zo. Oh, fuck. What the fuck? Dat is echt ziek. Gelijk kippenvel. Ja, dat is heftig, hè? Wow. Ah! Oh, hij is intens! Ja! En er is een regel. Je mag gewoon maar 1 tikje. Je mag niet lang doen, zeg maar. Je mag maar 1 tikje. Ja. En als je inmoved om het te doen, dan mag je ook niet meer terug. 1 handeling, 1 schop. Ben je er klaar voor? Ja. Oké, steek je schouder als eerst moet. Schouder! Ja! Ja, ik heb al! Yes! Ik ben al! Oh, ja. Ja, ja, ja. Je moet eigenlijk wel sneller moeten zijn. Okay. Voelde je de schok? Ja. Echt? Ja. Deed je het wel? Ja. Oké. Okay. Dat was echt nice, dit deed netjes. Maar mag je er meer in geven dus? Nee, eentje, maar ik dacht dat hij niet deed. Oh, ja. Hij deed niet. Ik voelde hem niet. Doe eens. Ah. Ja. Jij hebt gewoon 2 gedaan, ik was 1. Ja. Ik vind het een slimme plek. Oh, dat deed pijn. Ja, maar jij verroert echt, jij geeft geen kick. Nee, omdat hadden ze een ding ervan. Dat doe je goed hoor. Oké. Okay. Ja, Je bent veel minder geneigd om te spasten als je gewoon bezig bent. En je weet dat het gaat komen, dat scheelt ook. Fuck! We gaan nu naar de 30, klaar. Hoezo? Nou, nou, okay, oh, dat is goed. Leuk. Ja, oké, okay, is goed. Oh! Fuck! Bijna! Elke die er bovenop komt moet 5 bij. Zeg maar, elke laag. Oké, okay, ja. Wow! Het staat echt op spring. Oh, fuck! Oké. Okay. Ja! Ah! Nee! Oh! Oké. Okay. En nu moet hij een standje hoger. 35, mooi. Ah! Die was wel heel slim, hè? Ja, ja, ja. Wow! Ja. Die, motherfucker! Oh! Yes, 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 yes! Oké, okay, moet een standje hoger. 40. Fucking hell. Ik ben niet stiekem op 5. Wacht, je bent op deze. Ah, ik was te laat, shit. Ja, hoe lang gaat dit potje duren, zeg? Hoe lang? Oké. Okay. Ah. Oh. Oké. Okay. Okay, nu ga je er echt aan. Nu ga je er echt... Ta! Ah! Oh! Oh! Oké, okay, dat was wel oneerlijk. Nee, man, ik had het. Geen probleem, man. Ik win alsnog. Let's go. Oké, okay, we moeten nog 5 hoger. Oh shit, niet 45. Heel goed. Even rustig. Ja, echt hier niet, hoor. Zet maar voor 45. Ta! Ah! Ik ging even 1 stuk door, hoor. Nee, hij was echt wel
lang. Oké, nu gaan we de snelheid inbouwen. Ja. Ze zijn echt gewoon bijna allemaal staan op één. Dus ik ga deze gaan afhalen. Wacht, mag ik daar over zitten? Ja, is goed. Echt, geen probleem, man. Als ik nu verlies, dan heb ik echt officieel helemaal verloren, zeg maar. Sta er! Ah! Ja, goed man. Netjes. 50. Oh ja. En hij staat echt op wankel. Mag je nu gewoon zoveel schokken als je wil? Oké, is goed. Oh, ik ben al klaar! Oké. Okay. Oh. Jezus, wat kut. Oh fuck, was vergeten. Fuck, ik was vergeten. In de pocket. Je moet het echt met passie doen. Gewoon passie op de pijn. Ik heb het gevoel alsof enkele momenten het fout kan gaan. Het, ja. Het staat op 55. Standje 55. We weten trouwens niet wie aan de beurt is. Dus misschien dat ik wel twee keer ga. Ah, oh. Nee, cool, joh. Fuck, easy. Yeah, boy. 55. Hij is heftig, hoor. Ja. Oh. Wat ik denk een spannende dat dit, dit is een echt een van de laatste. Oh, je had hem nog. Ik heb hem niet. Kom. Je kan. Oh, wacht, je moet op 60. Nee. Ja, staat je 60. Oké, okay, go. Oh! Ik gril me echt als een meisje. Nee, je kan opgeven. Nee, never. Je kan stoppen. Ah, stop! Gast, ik had het niet aangeraakt! Het gevoel uitzetten. Ah, stop! Oh, fuck! Ik ben echt pijn gewoon. Yeah. Holy shit. Niet goed. Wat de fuck doen we überhaupt? Ja, maar dit is wel echt. Hij komt wel, hoor. De. Nou, dit kan denk ik echt de laatste zijn die we gaan spelen nu. We komen langzaam in de buurt van de laatste. Mensen, ik heb nog nooit zoiets spannends gedaan. Hij moet naar 65, besef even. Ja. 65, jongens, niet normaal. Nu ga je door. Oh, jezus. Je hebt gewonnen. Nou, bakken goed gedaan. Oh, wow. Vond je deze video nou leuk? Geef dan een duimpje omhoog. We hebben ook een video gemaakt samen met Govert op zijn kanaal. Check die in de beschrijving sowieso. Ik zie jullie de volgende keer weer. Dikke kus en laat in de reacties weten of je nog leeft. Doei. Daag.